geen spelletje doen. Je kunt thuis meedoen of in de auto waar je ook zit. Het is namelijk de verschrikkelijke uitzending van Him for the Weekend. En daarom heb ik het spel in het leven geblazen. Dat is niet misofonie. Misofonie is dus een ziekte, of, nou ja, aandoening, dat je niet tegen dagelijkse geluiden kan. Heel veel mensen die hebben dat echt onderbewust. Die weten dat niet. Of onbewust. Onderbewust. Die hebben dat onbewust. Ik wil het even met jullie gaan doen. Om te testen, ja. Wat? Luister de maandag maar terug. Wat zei ik dan? Nee, niks. Ga door. Oké. Nou, zullen we het maar gaan doen dan? Oké, heel raar dit. Zullen we eerst gewoon naar een paar geluidjes gaan luisteren? Of naar het eerste geluid? En dan hoor ik van jullie of jullie... We gaan de muziek even wegdoen. Oh, ik dacht dat het geluid was. Ja, het geluid. Nee. What the fuck? Oké, dit is hem. Ah, hou op. Nee. Ik vind het nog viezer dan het geluid van net. Riekt even op. Ja, jezus. Nee, ik kan niet tegen smekken. Oh, Miguel die een cracker eet. Ik kan hier oprecht heel agressief van worden. Natte cracker dan. Als iemand naast me zit te eten en ik hoor dit, ja? Dan kan ik echt pissig van worden. En Bart, wat vind jij? Ik erger me sowieso niet aan heel veel geluiden, maar prima joh. Want ik smek zelfs ook soms wel eens. Ook als je in de trein zit, dat je dan echt mensen naast je zitten te eten, dat is echt heel irritant. Ja, dat wel. Ik heb één keer gehad, dat is zo lang geleden dat ik het wel kan vertellen nu. Ja. Toen bleef ik bij iemand slapen en 's ochtends toen lag ik nog op bed en zij zat naast mij in één keer een bakje cornflakes of zo weg te lepelen. Ja. En dat klonk ook een beetje zo. Ja. Nou, het is dat ik nog zo moe was dat ik op bed lag en niks kon. Gewoon van vermoeidheid. Maar ik had echt moordneigingen. Dus jij puur werd vanwege dat geluid. Had je een kater toen? Nee. Nee? Nee, maar echt puur dat geluid. Ik kan er zo maar tegen. Jij werd lekker wakker en toen... Nee, ik had er echt niet tegen. Oké, we gaan naar het tweede geluid. Dat is deze. Ik krijg een beeld bij wat dit... Ik heb ook een beeld erbij. Je zit op porno. Nee, dit was Bart op 4:15. Rick. Ja? Heb jij een hekel aan ademende mensen? Ja, hou er eens mee op. Nee, maar echt als mensen die ademen? Nou, dit geluid kan ik wel hebben. Ja? Maar het moet niet zo zijn, zeg maar, dat diegene op 7 centimeter van je oor af zit en dat je zo'n vochtig oor van krijgt. Ja, nee, maar je hebt ook mensen die heel veel shag roken. En dan die hoor je echt... hoor je echt zo adem soms. Dat vind ik wel weer naar. Nou, doe me niet zoveel. Oké, dus en jij Bart? Nee, ik heb er niet zoveel moeite mee hoor. Het ademen niet? Oké, nee. Dan gaan we door naar het tweede geluid. Deze. Dus meer in de zin van je bent een beetje in een lege ruimte. Of bijvoorbeeld in de wachtkamer van de dokter. En er lopen de hele tijd mensen. Dat is toch altijd? Dat is inderdaad altijd. Maar mensen die deze aandoening hebben, die kunnen je niet zo goed tegen natuurlijk. Nee, oké. Nee, doet jou niks? Nee. Rick? Nee. Nee? Nee. Dan strepen we die niet af. Deze, dat is de... Het schrijven van ja, hier heb ik niet zoveel moeite mee, maar wel dat krijtbord. Als je echt op een krijtbord of met die nagels over een krijtbord. Ja, die heb ik niet tussen zitten, want dat is inderdaad wel een ding. Maar... Nee, ga ook maar niet opzoeken, want dan krijg je kippenvel van. Oké, dus ik zet jullie allebei een streepje daarbij voor. Maar ik moet van deze als ik vind dit zelfs fijn om te horen. Ja, echt waar? Een beetje rustgevend of zo. Rustgevend? Over rustgevende geluiden gesproken, we gaan even dan door naar de volgende. ASMR, dat is wel bekend, dat je dat gaat luisteren en dat je dan daarvan in slaap valt. Dit geluid. Woo. Your neck. Notice your neck. Hey, Miguel. Mensen die fluisteren. Bart. Wat zei je? Kun jij dat tegen? Zou je dat zo afmaken? Ja. Nee, maar dat doen we zo wel.
Dat is, geldt voor jou? Nou, waar ik wel moeite mee heb, is als mensen iets tegen iemand anders in de oor fluisteren, terwijl het over, misschien over jou gaat. Oh, weet ja, wel, okay, dat soort is dingen. Gewoon het gevoel dat iemand roddelt over jou. Ja, ja. Ja. Weet je, wij moeten eigenlijk een keer een ASMR-uitzending maken. Ja. En dan steeds iets harder gaan fluisteren. En dan eindigen we gewoon zo. En dan eindigen we met Miguel in de mix. Keihard. Keihard. Maar Rick, fluisteren. Nou, ik vind het, in het algemeen vind ik dit neutraal. Ik heb er niet echt een mening over. Maar zoals net wat jullie horen, weet je wel, dat is dan op de radio. Er wordt dan in opgeblazen het geluid. Ja. En dan vind ik het wel irritant. Ja, okay. Het is echt alsof iemand met zijn tong in je oor zit te hijgen. Oké. Okay. Maar ASMR, nee, telt niet. Gewoon het fluisteren, nee, allebei niet. Laatste geluidje doen? Ja. Oké. Okay. Ja, dit is wel... Maar sowieso, ja. Als je al voor dit geluid bij je wekker kiest, ben je al niet helemaal goed... Nee, dat klopt. Maar zal ik je iets heel grappigs vertellen? Nou, vandaag. Dat... Nou, laten we het toch over wekkers hebben. Ja. Ik wil dus even mijn wekker laten horen. Oh ja. Dat is gewoon een standaard wekker, dat is deze. Ja. Ja. En dat is echt, dat geluidje ken ik in principe alleen maar van mijn wekker. En dat is ook, het is ook een ringtone, whatever. Ja. En ik vind dat super irritant geworden, omdat dat dus mijn wekker is. Ja. En oké, dit is echt heel guilty pleasure, maar het is toch een verschrikkelijke uitzending. ik kijk ook Goede Tijden. Ja. En heeft Janine in Goede Tijden, die heeft dit als ringtone. Dat is serieus. Iedereen, alle personages in Goede Tijden, die hebben een eigen ringtone. Dat wordt heel nauwkeurig bijgehouden en zo. En dit is haar ringtone. En elke keer als zij in de serie gebeld wordt, dan schrik ik. Dan denk je dat mijn wekker afgaat. En dan zit ik helemaal de telefoon te zoeken. Zo irritant, doe dat niet. Je telefoon. Janine ook, hè? Het is maar ook, ja, ook een muts, die Janine. Ja. Maar goed, de eindstand is 2-1 voor Rick. Dus jij bent het meest gevoelig voor misofonie. Ik wist niet dat de punten werden bijgehouden. Ja, ik heb het hier gewoon mee gehouden. Oké. Okay. Ja. Nou, dat is niet mis. Nee. Leuk hoor. Over misofonie gesproken, dagelijks geluiden waar je niet meer tegen kan. Oftewel, herinneringen. I wanna be the very best of the show. So drink from me. We're on a symphony, so high. Never should have crossed the line.